Ja, moet toch maar eens langzaam komen, want we zouden toch graag weten wie de nieuwe prins en de nieuwe minister zou weren. We kregen toch een beetje koud, we hebben het droog kunnen houden, maar het begint toch aardig gries te weren, dus moeten we daar ook de sneeuwkettingen om doen. Ik ben ervan overtuigd dat dadelijk de nieuwe prins en minister ergens vandaan zal komen. Hoog maar eens open. Die van het allemaal aan de kant. Ja, lief was de arme vriend. Hier komt het gedaan. Ik ben ervan overtuigd dat je het met prins en minister te maken hebt. Zo te zien wel, of nee? Dat moet de prins zijn en dat zal waarschijnlijk de minister moeten zijn. Nou, we zullen het niet lang in spanning laten. Oppervok en erevoorzitter, kom eens naar voren. We willen toch eens gaan kijken wat er onder die maskers vandaan komt. Voor mij rechts, voor u links, voor mij is dat toch de nieuwe stadprins van Valkenberg. Oppervok en Leo, mogen u verzoeken de rechtse persoon dat geweldige masker af te nemen. Schoon gemaakt. Dat weten we nog niet. Dat weten we nog niet. Oppervok, er zit nog een. Ik denk dat dat zijn linker en rechterhand is. Dus kijken we toch. Dat weet ik ook niet. Hij heeft elkaar geschoren. Dat is dat van de oude prins en de oude ministers aangetrokken. Leo in de kleuren rood, geel en groen. Oh, ze hebben er meer aan dan die anderen. Richard Lempens. Oppervok, mag ik die verzoeken bekend te maken met de nieuwe stadprins van Valkenberg 2009 wordt om zijn zwart masker af te nemen. En hier zit voor u prins Noël de Eerste. Wat eigenlijk te zien. Leo, mag ik die verzoeken de minister zijn masker af te nemen. Minister, wat is ja, als niet alles. De prins uitruiping waar een feit, zelfs zegelde naar huis. De ganse straat die sleebal en dus heler zich maar koes. De liefste halver aangebeld, wie iedereen in de straat. En dan aan iedereen vertelt, wie of dat het zoort. Maar wie er langs de buurman komt, toen heelde het niet meer. Hij duwde op die bel legaal, al was het 1:15. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Veel wisten ja al lang dat hij een gooie zat. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat we hier de prins hebben gehad. De schnaps wordt uit de kast gehaald en er wordt geklasjeneerd. Welke prinsen waren en wie moest werden geseerd. Ook welke spreuk de beste wordt alle naai bepraat. Maar het beste wordt bijeen te komen met de ganse straat. De straat was ervel nog van niks te slijpen nog wie is. Maar 's morgens vroeg ook van die twee een briefje in de bus. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat.
ik, Prins Noël de Eerste, tentjende dat iedereen die voor of met de vastelovensdag krank wordt, zich bij mij moet bellen. En dan nog een uitvoerig gesprek en onderzoek zal ik ervoor zorgen dat iedereen weer vlot gezond zal zijn, zodat ze de vastelovend met kunnen vieren. En daarna, ja, dan kunnen ze gewoon allemaal weer krank vieren, dat mag allemaal niet doen. Ten zevende, dat weer in het kader van een milieubewuste vastelovend als maatregelen het volgende invoeren. Iedereen die met de vastelovensdag te heet krijgt, moet de overtollige warmte opslaan voor later gebruik. Negatieve energie, die moet voorkomen worden. Iedereen die te gespannen wordt met de vastelovend, moet de spanning onmiddellijk afstaan voor algemeen gebruik. En met de vastelovend onvermiddelijke extra winderigheid, die wordt verzameld en teruggeleverd aan het gasnet. Kijk, dat is precies. Ja, dat zal voorop. Ten derde, dat na jarenlange plannenmakerij en geruzie de centrumplannen eindelijk eens klaar zullen zijn en gerealiseerd worden, zodat we in 2012 kunnen zeggen, Valkenberg, dat kun je al boeren. In plaats van Valkenberg, dat moest je al boeren. Vergunnen het onze strijdlustige opbouw later, vanuit zien nog de boeren 40 meter wachten toren op de ruïne, content over zijn stad uit te kijken. Ten eerste, dat dit jaar Café La Baroque onze Prinsentempel zal zijn, omdat het een van de weinige cafés is die nog uitsmeters maakt, in plaats van ze voor de deur te zetten. Ook zijn we ervan overtuigd dat Appie, oud-klasgenoot van onze minister Roger, de tonnen beer en fris, rijkelijk zal laten struimen, zodat we geen doors hoeven te liggen. Tot slot verordeneren weer dat de vastelovend in 2009 in Groot Valkenberg zal worden gevierd onder het motto vastelovend in het Bokkenriek, weer met spas, plezier en veel muziek. Prins Noël, dat ik met zal gaan, die linker en rechterhand, dienen minister Roger te decoreren met 10 hoezoren. Weer op de file. Salut! Weer op de file. Salut! Ja, nog een zoon, die is wat jonger. Fabian, kom eens naar voren om de hoesorder in ontvangst te nemen. Vastelovend terug, salut! Weer op de file, salut! Last not least, Danica, wat een mooie naam. Ik zag steeds, is het nog geen carnaval. En dan lijkt een beetje te verzakt. Dan had ik dat zeker eens met een gekke kop. Wat? Ja, maar dat is gezondheid, hè, jongens. Waarom heb ik niks? Waarom heb ik niks? Gewoon ook gedeten. Al gedeten, wat u erg genoeg? Ja, zeker. Word ik ook gedeten. Dat is gewoon voor een oog gedeten, ja. Eten? Dat is een